ist das Ding, wenn wir das nicht wollen loslassen, was wir tun haben im Leben, ich würde das meist garantiert haben. Als ik thuis opwassen deed, ik was in een christelijk heim op. En mijn vader had allemaal veel arbeid, we hadden een fabriek en zo wieder. En hij werd allemaal zeer druk. En hij nam zich veel tijd voor zijn arbeid door. Hij had niet veel tijd voor mij, maar mijn ouderen waren daarna bezorgd omdat we in Jezus nu volgen. En dat werd een christelijk heim. En zij weer bekend aan en ze zeggen nu dat we weer naar de kerk voeren en dat we weer Jezus nu volgen. Als ons persoonlijke heiland. Als ik oppassen deed, dus ik probeer zeer voorzichtig te leven. En ik probeer niet slechte dingen te doen. En ik probeer niet te vliegen. En ik zei niet dat ik bekeerd werd, maar ik wist wat aardig en wat raar weer. Als ik oppassen deed, ik ging naar school. Ik die ruim 12 jaar naar school gegaan. En als ik 16 jaar oud werd, weer Weihnachten, meldste helde dat zo was, voor mijn leven zich dan mal zeer ändern deed. En ik kwam een vriend naar ons en hij vroeg als ik gleich een beetje met hem met te voeren. En ik zei, joh, ik wil dat doen, ik wil meer met voor me aan. En hij vond me aan alcohol aan te bieden en drugs aan te bieden. En alcohol nam ik voort, ik proef dat een beetje, maar ik proef dat. Maar bij drugs deed ik niet. En zoals we weer aan den oven aangingen, dan zum derde Mal als hij met drugs aanbieden deed, dan nam ik dat. Ik proef dat. Zo ik had in de oven drugs te mij genomen en ik had alcohol te mij genomen. En ik dacht dan, als ik nog blind was, dan dacht ik, so, dat had schon gegaan. Maar in werkelijkheid werd het niet zo sterk. Als ik weer in mijn leven aanging, ik kwam allemaal duipen doen aan. Ik vang het allemaal aan te breken. En dan weer eenmaal geweest van mijn vrienden zeiden, ik moet me aan oppassen. Het was niet, ik moet aan gefesselt worden. Ik moet vastgehouden worden. En dat lachen me even aan. Ik heb maar even een vriend gelacht, want die wat te gezegd hebben, die dingen. Ik lachen dat, want die zeiden, ik moet vastgehouden worden. Ik zit hier en ik moet dat wegschmieden, uit het venster uit ben fertig. Wanneer ik geloof niet weer de tijd en ik niet meer wil, dan wil ik dat eruit schmieden. Dan wil ik durch met dat. Dat is me niet schwierig. En dat leven dat weer niks is daar. Ik kwam er duip aan en ik leefde voor 7 jaar bij. Ik heb 7 jaar bij geleefd en dat is een zware leven geweest. Dat is een treurige leven. Er kwam een dag waar ik hier eruit wil van dat. Ik wil eruit van dat. En nu werd het niet zo leicht. Ik kon ook in een venster uitschmieden. Dus ik dacht, ik wil gaan, je kunt. Zo dat werd niet leicht. Ik kon ook eruit. Schaf ik. En ik kwam er een dag waar de ouderen en scher op me dat ze me willen laten vastnemen van het gezet. En zij willen me laten los mochis in de schicken. In een centrum nemen. Dat heet ze dat we dat meet niet drin. En zij moeten de entscheidung, ze laten me vastnemen. En dat kan met u gaan. Van waar we wonen, bij door zijn er 15 stunden ongeveer. En ik zat first 2 plaatsen en het had me vast hengt opgesloten, meine ik te zeggen. En dat had ze vast opgesloten en dat deed me weh. En ik voel me zo, ik weer een van de slechtste mensen in deze zon. Maar du weer maar dit met wat du met je vorm weer met de half hier. En ze deden een woord aanleiding voor mij en ze deden zeggen ze zullen me dat lossluiten en dan deden ze dat. Zo dan ging het al een beetje beter. Maar als we daar dus aankwam, ik moest toen naar office nemen doen dat centrum dan wat weer. Ik moest onderschrijven dat ik een jaar erbij blijven, dat het verzekerd weer. En als ik je office hier sterk weer, dan nemen ze me in de stoel nemen.
een nate stoel, wat een stoel weer, waar we zullen uitnichteren. En da wir eine Stuhl, wo du vielleicht 10 Personen bei mir, weiß auch nicht ungefähr, aber mit 10 Personen, hatten doppelstark gebaden. Und unsere Bootstuhl, du in der Meerstuhl, da wir in der 20 Liter Armer. So, da Stuhl nahmen sie das mit nicht drin. Und das hat du beim Regen, da wir nicht mit nicht drin, da wir nicht. So, ich sagte, ich wird vorher 5 Jahre bei mir was in der Stuhl, und dann da sie mir eine andere Stuhl nehmen, wo sie alle Insassen noch hatten. En dat centrum werd uitgegeven ruim voor 80 personen, glaube ich. En ik glaube, we waren ruim 150 ungefähr, wie so ein Fall door. Aber sagte ich, werden wir mit für eine längere Zeit, dann fange ich an die Bibel an zu lesen. Und dann kommen uns mal Insassende von der Band und sie sagen zu mir, nicht Insassende, die Angestahle, die sagen zu mir, ich soll das Buch laden, das hält nicht an, das lesen, das meine ich, ich soll mal andere Bücher lesen, steht die Bibel. Du bist wieder so kalt. Dat we niet schlecht toeliet. Eten krijgen we niet fijn. We zuiverpras eten. Ik weet een klein beetje wat honger is. Niet zuiver, maar een klein beetje. En wanneer eenmaal van de insassen die willen eten, die hadden even geladen en ze 300 een drank aan nemen. Dat ze dat niet gewild hadden. En een andere persoon kwam en die weer niet vol geworden en die willen van dat eten. Dat schafft nicht. Entweder sie würden aufgesagt kriegen, dass sie das nicht sollen, oder vielleicht sogar verkillt kriegen. Du bist killt und das sei leicht. Und da wird nicht läufttulich zu werden. So sagte ich, mit dir für eine längere Zeit werden wir, dann ein Tag hatte ich die Gelegenheit, dass ich kann so viel Scheine wieder anleihen, dass ich kann in der Office schaffen. Und all die, was in der Office schaffen, da in der kriegen Schabeln zum Eten, dann hat er was viel besser. So, du kannst Donations annehmen, Donationen, was die Menschen nehmen brauchen. En dan sagte ich weer, dat huis ben je was. Ik heb 3 maanden op eenmaal een dag kwam door een eenheimer nemen. Hij weer niet opereren, hij weer niet moedig. En am ging het niet schijn. En als we slopen ging, dan liep hij meer stark baden wieder. Aber ich van mij, weer meer mensen waschen. Aber ik hier had wel, hij jammerieren dort. En hij ontevreden weer. En ik vroeg hem, als we willen, dat onze Vater in den Himmel zijn, dat je beer op Spanisch. En hij zei, hij kan dat niet. Ik zei, ik wil dat niet zijn, en dat is dat nu zijn. En dat uit was het stort, en dan schrijven we aan. Nächsten dag morgens, als ik mijn arbeid ging door de office, dan word ik aan door het huis weer zo aardig ben. En ik vond uit wat het weer, wat er aanging, en ik word aan deze persoon, die had zich door het leven genomen. So, du bent weer dat niet fijn. Ik wil je een moet houden om een persoon in zijn huis nemen. Maar als ik weer bij 3 maanden ben je was, klein met Eva, ik heb een dag waar mijn broer mij kan bezieken met een andere persoon toe. En ze kan dat uit niet. En ze kan dat mij ook bezieken. En dan val me bij, ik moet gleich een brief te schrijven aan mijn ouderen en ik moet gleich mijn huis te schicken. En ik wist erop, wanneer ik dat wil doen, dan wil ik mijn arbeid verliezen en ik wil zelf een kiel krijgen ben. Du bent in een zeer licht kiel. Klein om wat water te hullen krijgen, maar die worden zeer licht kiel. Maar ik maak de entscheidung, ik doe dat. En ik schrijf een brief naar huis en ik doe dat mail, papiertje knutsen, dat is een beetje mail. En dan kan ik mijn broer dat metgeven, zonder dat ze dat antwoorden. Dus ik wil niet ganz gehoorzaam, maar ik geef dat met naar huis. En dan zeg ik ben weer. Je was bij 3 maanden, een paar weken, kan mijn broer mij eruit holen. De check namen en ze zullen mij eruit holen. En ik kan er dan eruit. Als ik dan eerst buiten weer en dan zeg ik thuis weer, dan maak ik de entscheidung dat ik wil niet meer met drugs en alcohol te doen gaan. Ik wil dat niet meer in mijn leven. Ik weer 1 maand vrij gebleven van dort. Ik heb een vriend en hij vraagt me of ik met me aan met wil. En ik had die tijd dan niet veel vrienden. En ik zei, joh, ik wil maar aan met. En hij bood me wat drugs en alcohol aan. En ik val terug door in dat leven dan. Zo, nu weet ik waar ik terug in dat leven ben. En ik weer door ben als ik vorher weer. Mijn ouderen ging het niet schijn. Dus mir hatten eine Entscheidung, dass sie mich nach Kanada schicken. In Ontario. Wo ich Johnny mal und Eddie mal kennengelernt. Sie wollten mich durch Hand schicken. Und sie wollten mich mit einer Base handschicken. So, wenn jeden Tag plan nach Kanada zu fahren, wenn jemand eine Base will fahren, ich will bloß nicht sein, das ist ein langer Trip.
aber dat schaf ook. Aber als ik dan schließlich da ankwam, ik zag me door in een arbeid, ik zag me door een appartement in Ben woon. En ik zag me ook in Kjoakj, waar ik kon te Kjoakj voor en ik vond met de jugend onthoop te zijn. En de jugend, die fijn te mij, ik had een goed vriend gemerkt. En de Kjoakj, vond aan mijn ongerecht en ze zeiden, man, die was kost ongerecht komen. En ik nam dat voor, ik ging te ongerecht en ik liet me ook troffen. Ik liet me troffen aan mijn geloven aan Jezus Christus en ik nam aan ons persoonlijke heiland. Als hij me had laten troffen en als hij me bekeerd had, dan werd vielleicht een week een klein stukje nu dem waar ik dat aan, dat van mijn vriend, wat ik in Mexico weer topje was, die weer naar Canada getrokken. En ik dacht bij mezelf, ik wilde me gleich voor met hen reden, en zullen we het zo helemaal duiden, waar je dat ging. En ik maakte de entscheidung. En als ik dahin kwam, dan zijn we nog helemaal in een drugs en alcohol, dus waar we bij weer topje was. En ze boden me dat aan. En ik had me laten troffen, ik had me bekeerd, ik had me opgemerkt, wie niet Christ. En wat geloof je passeert? Ik val terug in drugs en alcohol neer. En dat weer niet leicht voor mij. Ik had me laten troffen. Ik werd opgemerkt, ik had me bekeerd. En in ieder geval ik train drugs en alcohol neer. En hier wil ik gleich een vers te lezen, wat we in Lukas Kapitel 11, vers 25 en 26 ving, wo dat zegt, en wanneer hij komt, vindt hij dat huis rein en in ordnung. Dan jet hij en holt zich 7 Gäste, die de oor zijn als hij zelfs, en dan trekken die door aan en wonen door. En dat wordt met dem mens oor als dat eerst weer. Zo dat is wat met mij passiert. Ik heb me reingemerkt, ik had me bekeerd, ik heb me laten troffen. En ik voelde in een gezelschap waar dat niet gezond werd. Ik wist dat dat niet goed gezond zijn, maar ik werd daarna niet schuldig. En die vrienden wisten ook dat ik me hard reingemerkt en die wisten dat ook plaatselijk dat ik dat niet met de gezelschap halen deed. En dat zag je, hij holt zich 7 Gäste en dat wordt ooit met die mens eerst weer. En dat is wat met mij passiert. Met mij wordt dat ooit als dat eerst weer. Ooit heb me laten troffen. Dat wordt zo erg. Ik weet het zo diep aan. We weten het zo schwere tijd. Toen kwam de diakonlied uit de kerk, wat me laten troffen. En zij zeiden te mij dat we hebben een zo groot huis. We hebben 2 kinderen, die zijn teruggetrokken, ze gaan naar de school. We geven die gelegenheid, wanneer we komen naar ons en wonen bij ons. En ik deed dat. Ik maakte de entscheidung en ik trok door naar huis aan. Als ik daar woonde, dan schaf ik weer bij mijn arbeid wat ik had. En wanneer ik dan 4 maanden naar huis kwam van de arbeid, de een dag van het huis doe ik weer en mijn phone samen weer. Maar dan kwam een vriend mij bezoeken. Wir haben wir sei als Eltern, nicht meine Eltern, aber die, die wohnen. Sie werden sehr neugierig, wer von die, was weißt du, was ist der Plan, mit wem was smart. En ik dacht dan bij mij, zo, ik ben 21 jaar en ik zei, wat gaan we doen? Dat zijn niet mijn ouderen. Ik was mezelf zwijgen, niet zo. Dat is ik dan dacht. Voor die dingen ganz anders te even. Ik weet dat ze hebben mij zo geholpen en ze hebben je baas dat geproefd en dat weer een grote hulp voor mij. Dan waren eigenlijk de onkel van de eennemer van het huis. We waren ons einig dat we willen een gebedstund aanstellen. We willen eenmaal de werk doen. En we willen een beetje Feuermanner dat zijn. We willen niet een grote groep meer, maar Feuermanner. En dat is wat we doen. En een dag als ik doorheen kom naar de gebedstund, dan als dus een prediger maakt, dan vraagt hij mij, hoe is die van jou gleich te beden? En ik zei, mij is dat schwierig, maar ik wil het wel doen. En ik doe het. En ik bid tot God en ik zeg tot God, ik kom voor die. En ik bekend dat en erken dat ik aardig doe, dat ik zin doe. En ik weet dat ik een los daar heb. En ik weet dat ik aardig zie.
Ik herken dat. En ik vraag u als die was meer herinneren van mijn zin, wat ik gedaan heb, waar ik ben zie. En ik vraag als die mij was herinneren van mijn last, waar ik ben zie. En mijn last wird niet leicht, dat weet schwer. Als ik dat gebed hoor, dan kwam hij zeer dicht bij mij. Kijk me gelijk in de ogen, dat we een meest met dicht bij, maar hij kwam zeer dicht bij. En hij zei te mij, hij vroeg me deze vraag, luister nu dat Jezus heeft die zinnen te God gehouden? En ik zei, yes, ik geloof dat. Ik geloof dat hij heeft me dat te God gehouden. Ik kwam er nog een beetje dichterbij en dan zegt hij dit ding te mij en zegt hij, dan laat dat los wat je gedaan hebt en vergeef die zelfs ook nog. En hij verstoot mij niet aardig, we kunnen niet zelfs aan de zinnen vergeven, dat kan maar Jezus Christus alleen. Aber dat is een ding, wo mir dat zo schwer wird. Dat loslaten, wenn ich had nicht einen Hintergrund. Ich habe meinen Namen verbrannt auf viele Städten. Menschen haben vielleicht nicht gut geredet von mir. Aber die kicken nicht gut auf mich auf, wie ich wir. Da wird schwer für mich. Und aber ich lasse das los. Ich vergebe mir selbst. Ich dachte bei mir so, wenn Gott nicht mich vergeben hat, warum muss ich selbst mich dann nicht auch vergeben? Und ich vergebe mich und ich lasse los, was ich getan habe in meinem Leben. So von deren, was ich Ihnen sagen, das sind nicht 21 Jahre Träger, nicht habe getrunken, nicht Drogen gebraucht, nicht Alkohol. Die sind 20 Jahre befreit, 21 Jahre sich zu bieten. Und das ist ein Wunder Gottes, dass ich das an Ried gekommen. Wenn ich mir hängt voll Freund, als ich mir das taub wird, ich würde hostig kann abnehmen, was ist an Tedau gekommen. In das Leben, wo wir sein wollen. Zuerst würde ich gleich einen Bibelvers zu lesen, was mein Lieblingsvers ist in der Bibel. Dort habe ich in 1. Johannes Kapitel 1, Vers 9, wo dort sagt, wenn wir unsere Sinnen bekennen, dann ist heute treu und gerecht. Und er vergibt uns unsere Sinnen und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. So ich sehe hier von der aus ein Testigo, was eine Zeuge, dass Jesus der zu Gott hat. Er versprach uns das hier in der Bibel, er hält uns die Sinnen zu Gott. Und er hat mir zu Gott gehalten, ich weiß das. Ich habe keinen Zweifel daran, ich bin mir 100% sicher. Und was er sagt, ich würde ihn noch aus dem Propina, aus dem Tipp, was ich ihn geben, ich würde ihn noch reinmerken. Von deiner Ungerechtigkeit. Eine Ungerechtigkeit verstehe ich so, das ist ein Laster. Ein Laster ist nicht bloß Drogen und Alkohol. Drogen und Alkohol ist ein Laster, aber du sind sehr viele. Wir wollen keine List ganz lang merken. Wir können Pornografie nehmen, wir können Hurerei nehmen, wir können Schminken nehmen, wir können eine Wort nehmen und die Menschen eten. Das sind viele Dinge, die können Laster sein in uns Leben. So, und Jesus sagt, ich merke die Reden von gewissen Laster, das sage ich nicht. Er sagt, ich merke die Reden von allen Laster. Und er hat mir Reden gemerkt von dort. 100%. Und meint das dann nicht, wenn ich ein Christ bin und ich nicht mehr Drogen und Alkohol, dann habe ich keinen Fehler mehr. Das ist nicht, was ich sage. Ich merke nach Fehler, aber ich probiere nicht mit alles zu tun. Also ich will nicht mit alles tun und wenn ich einen Fehler merke, ich weiß, dass Gott hält mich dazu gut. Und er verzeiht mich dort, wie in 1. Johannes Kapitel 1, du sagst dort, er hält uns dazu gut. Und ich probiere nicht mit alles Fehler zu merken, aber ich merke Fehler. Und solange wir leben, hier habt ihr sie hier, wir wollen umholen, wir wollen Fehler merken. So, das wird meine Lebensgeschichte mit dir erst kort abgeführt. Ich bin wütend von dort. Und ich sage Gott so dankbar. Dort habe ich mir die Gnade gegeben und ich habe mir Chance gegeben, um zurückzukommen. Dass ich sehe, ich habe mir einen Freund verloren in dort. Und weil ich einer nicht gekannt nicht so. Ich frage mich einmal, was dann mal wird was aus der Freund da und was du dann hätte gekommen ist, woran würde ich danach leben? Aber Gott hat ein Ziel für mich noch und er ist treu und er vergibt uns. So, das nächste, wo ich will übergehen, ist in der, ich will hier 7 Punkte mitteilen zu Ihnen,
Ich kann je nicht, ich weiß nicht, wer ihr seid, ich kann hier ein paar Stück. Ich weiß nicht, wo ihr hier stehen in dieser Umgebung, ob sie los da sind, ob sie nicht sind. Aber ich will Punkte mit jedem 7 Stück, was die kann anwenden in ihrem Leben. Wenn die los da haben, oder wenn die Freundschaft haben, oder wenn die einen Freund haben, oder wenn die einen kann, dass die kann die was mitteilen und enthalten mit dort. Punkt Nummer 1 ist, das sind nicht schwere Punkte. Ich glaube, wenn wir die Worte noch kommen, dann wollen wir so beschränken das Leben, mit mir hoop. Punkt Nummer 1 ist, komm vor Gott und vertel ihm dein Problem und bekannt deine Sinnen. Was ich mit dem meine ist, Gott, der sieht das sehr gut, was du für ein Leben hast und was ich für ein Leben habe. Der weiß sehr gut. Aber Gott ist danach interessiert, dass du mit dem Müll bekannt, was für ein Trouble du hast. Wenn wir einen Kampf haben in unserem Leben, einen Struggle, einen Lost, was immer das ist, Gott ist interessiert, dass du an der was sein, was du Trouble in das. Haben wir ein Beispiel nehmen. Komm vor Gott und sag, Gott, ich Trouble mit den Dingen. Ich Trouble mit Drugs, oder ich Trouble mit einer Wut, oder ich Trouble mit Pornografie. Weil wir das denken, bin nur im Nahen, wo wir mit Troublen. Gott ist interessiert, dass die hören von die Mühe und dass du dort beistehen das, rekonnaisseren das, erkennen das, dass du den Trouble hast. Komm vor Gott und do das. Und bekannt deine Sinn. Und dann, wenn du das getan hast, dann fragt Gott, dass er will die Remen von den Dingen, wo du mit strugglen bist. Ich denke, was du hast abgenommen, frag ihm, was er die will remen und frag ihm, was er die will die Sinnen zu Gott haben. Und dat erkennen en Buße doen wat we gaan aardig doen. Waar we demütig vor Gott kommen und waar we dat doen. Dat is sehr wichtig, wenn wir wel nicht onze los daar kommen, dat we dat doen. Punkt Nummer 2 ist ein schwieriger Punkt. Das ist einfach der schwanste. Und dort ist ein Mal, wo die Reifen ab dem Heavy abkommen, wo das ein Mal mit brechen will und mit Jerika und das. Und Punkt Nummer 2 ist, lass los, was du hast in deinem Leben getan und vergib dich selbst. Da wird für mich sehr was schwierig. Sehr. Und das sagt, Mensch, ich kann da in dieser Welt, ich kann so wenig, aber da, was ich kann da, gewisse von da, was ist, wir reden immer von das Loslassen, das ist so schwierig, und selbst vergeben. Und ich glaube, die meisten Menschen in dieser Welt ist das schwierig, Dinge loszulassen, was sie getan haben, und ihnen selbst zu vergeben. Strugglen da Menschen mit. Ich denke noch viele Mal über gewisse Dinge, was ich getan habe. Hier will ich Ihnen ein Beispiel geben. Wenn du hast ein Leben gehabt, das nicht einen guten Hintergrund hat, und du hast schädliche Dinge getan, schlechte Dinge, gottlose Dinge, Menschen haben die schlecht benannt, oder du hast nicht Kredit. Ich habe meinen Kredit Säure verbrannt. Ich habe meinen Hänger genommen, Säure verbrannt. Ich habe ihn all wie Träge gekriegt. Wenn du in der Leo die befängt ist, wo Menschen haben die gejudged, gerecht, und die Dinge, die du getan hast, lass die los. Lass los Dinge, die du getan hast in deinem Leben. Das ist schwer. Ich weiß, von was wir reden. Das ist schwer, das loszulassen. Aber wer wir das tun? Und vergib dich selbst. Das meine ich nicht, dass du selbst deine Sinnen vergeben. Das kann Jesus Christus allein. Aber wer wir uns selbst auch vergeben, was wir getan haben. Hier ist das Ding, wenn wir das nicht wollen loslassen, was wir getan haben im Leben, ich wollte das meist garantiert haben, dass die was trainen in los danach fallen, wo die euer Spanje war. Das ist meist 100% sicher. Nu werden wir Punkt Nummer 1 kommen, dass wir wollen vor Gott kommen, oder wir sind vor Gott gekommen, wir haben unsere Sinnen zu Gott geholt, wir haben gesagt, was wir strugglen, und wie in Gott hat uns vergeben, nicht so? Dort haben wir Punkt Nummer 1 getan. Und Gott sagt, wenn ich die Sinnen vergebe, dann schmiede ich dir den Leibsten mehr, können wir das nicht tun. So, das ist, was Gott dann sagt. Wenn wir nicht Punkt Nummer 2 weiter bekehren, ist, wenn Gott, der was die gemerkt hat und mir gemerkt hat, wenn wir uns nicht vergeben, wenn Gott uns vergeben, der uns gemerkt hat, woran würden wir uns selbst dann nicht auch vergeben? So, es wäre sehr wie, dass wir dann sagen können, wir wollen uns nicht vergeben.
Gott ist ja da, Gott hat uns gemerkt. Aber was ich will sagen mit diesem zweiten Punkt ist, Luther los, was du getan hast im Leben, und vergib dich selbst. Wenn du was boven dran kämen, in Grum sein oder über Grenzen und traurig sein, dann ist das ziemlich sicher, dass wir ein Triebfall in dem Los da wo wir sind, euer gewesen. Punkt Nummer 3, die fangen an viel leichter an zu werden. Punkt Nummer 2 ist ein von schwierigsten. Punkt Nummer 3 ist, sieg den guter Freund. Sehr, sehr wichtig, dass wir uns einen guten Freund siegen im Leben. Wenn wir den Freund, was wir uns wollen siegen, wollen siegen, wenn wir in unseren Los zurückkommen und wir sind nie im bekehrten Leben, wir sind nie in Christ, sieg einen guten Freund. Jugend, wenn ihr ihn getroffen habt, oder ihr wollen, ihr planen, wenn ihr dort haben, sieg einen Freund. Das ist sehr wichtig, dass alle Menschen einen guten Freund haben und dass wir können auch mitteilen, was uns das geht. Bloß, die noch Abgabe ist, wenn die einen guten Freund haben, die sollen die nicht verlieren. Ich will die nicht verlieren. Die wollen die nicht verlieren, wenn die uns fragen, wo das ist. Wo kommt es wieder? Liede nicht fair, wenn wir den nicht wollen verlieren, das wird uns vielleicht wird schwierig sein, und uns wird das schwerfall in der Wahrheit sein. Aber es ist dort, wo wir böse Fähre kommen in uns Leben. So sehe ich ein guter Freund, ist sehr wichtig im Leben. Punkt Nummer 4 ist, sieg die in der Arbeit in der Kjoakj. Warum ich dort würde sagen, ist, sieg die in der Arbeit in der Kjoakj, das ist nicht, dass die unbedingt mal zum Prediger sind, oder ein Diakon oder ein Jugendlehrer. In der Kjoakj haben wir sehr viele Areas, wo wir mithelfen. Wir haben viele, viele Areas. Sehr wichtig, dass wir in der Kjoakj mithelfen, dass das uns Klima accountable hält, was wir tun in unserem alltäglichen Leben, das wenn wir in der Werk sind. Dass wir nicht so leicht 3 Dinge tun, was wir auch getan haben. So ich sage, hier siegt in der Arbeit in der Kjoakj. Dort ist auch siegt in der Arbeit, wenn du nicht eine Arbeit hast und du bist in Los da rausgekommen, wenn du den Kopf wahrscheinlich drehen haben und nicht anhaben, so hast du was die schlechte Feind war da sind, und der wird wollen die Gedanken geben zum Trainer Leben angehen. Das ist wichtig, dass wir uns was zu tun mehr. Und es ist sehr wichtig, dass wir eine Kjoakj was anhaben. Zum Beispiel für mich, wir sind 20 Jahre befreit und ich bin eigentlich auch bei 18 Jahren Ascher gewesen in der Kjoakj. Mir hat es schon. Ich kann das vielleicht nicht von der Heiste arbeiten, aber mir hat es schon. Und ich bin Ascher. Und ich habe wirklich mit einer Arbeit in der Kjoakj. Und ich würde immer mehr Sieg wirklich mit Arbeit in der Kjoakj. Es sind viele Areas in der Kjoakj. Punkt Nummer 5 ist, wie du ein Schutzteam in dein Leben. Sehr wichtig, dass wir ein Schutzteam bauen. Was meine ich damit ist, ich rede von dir viel von Lostas. Und das ich sehe, ich weiß, was sie sind, aber wie du ein Schutzteam. Kein dass du ein Loster hast oder nicht. Wie du ein Schutzteam in dein Leben. Wenn wir ein Beispiel nehmen. Wenn die wir anladen, zu einem Fast kommen oder eine Party, wo immer das ist, oder zu einer Multit, und du weißt, dass du was getrunken worden, oder du was Alkohol sein, oder du was Schlechtes sein, gottlose Dinge, so sei das auf. Du die ein Schutzteam werden, und du nicht, dass du noch kommen sein, wo wir das wo wir die was kommen, oder die fallen was. Sei das bis vor den Schutzteam all, die was nicht, die bedankst die Einladung, und der Vater nicht haben. Wenn die was ein Schutzteam in dein Leben haben, was soll, wo sich wiederkommen in dein Leben. Sehr wichtig, dass wir ein Schutzteam haben im Leben. Punkt Nummer 6. Lerne du und lerne näher zu sein in dein Leben. Und ich weiß nicht, was die denken von diesem Punkt, aber das wollte ich sagen, das habe ich gelernt, dass ich vielleicht vor 2 Jahren, nicht so? Was du ist und was nicht ist. Aber die Frage ist dann, wie wir dort, was für ein Jahr ist und wie wir dort für was nicht ist. Das wie wir dort, wenn wir das einmal gesagt haben, oder sind wir noch mit flexibel in dort. Lass mich mit dir erklären, oder Ihnen sagen, was ich meine mit dort. Lede gut zu sein, ist, wenn du in nie Christ bist, und du hast die Leute getroffen, und du kommst von einem Los da raus, und du bist ein Tag zu büten, oder ein bisschen für eine längere Zeit. Und du siehst Menschen in deinem Leben, die luden die an zu einer Multit, christliche Freunde, nu rede ich von christlichen Freunden, oder die luden die an zu Kjoakj, oder die luden die an zu christlichen Aktivitäten da. Sei gut dort. Ich weiß dort am Anfang, die warst mal nicht in den Netenschal rückkriegen. Du warst sich einmal gleich voll, wenn du bist vorher mit anderen Freunden gewesen vielleicht. Du wolltest ein anderes Leben haben als die Kjoakj-Menschen.
Aber leer die gut te zijn te dort. Want die was merken met dort, was veel boezer wiederkommen in die Leben. Krijg de moment, falls die vielleicht nicht ganz comfortable doen, en dat zal er framen. Aber weißt du was, sei danach ja, omdat die kost beschenken, zum wiederkommen in die Leben. En wieder wegkommen von den Laster, und die Laster gehört hast. Leer die nicht te zijn. Wat ik met dit meine is, wanneer du vrienden komen in die Leben, wo die euer best met Hauptje was, en dat nu red ik van vrienden wat niet christelijk zijn, en daar bieden die dingen aan wat niet christelijk zijn, sei dat af. Sei dat af en sei du bedankst die Veranladung, aber du weißt nicht. En dat kan die bij diesem Punkt brengen. Want die was een vriend af zijn, wo die euer best met me close was, en die hadden niet een christelijk leven gehad, die hadden een gottloos leven gehad. Want die denkt was af zijn, dan kon die bij den Punkt brengen, wo die waren slecht zijn. En die waren die slecht benaan. En die waren die vielleicht een beetje het engeltje aan. En die waren die verschillende dingen aan. Ik weet. Maar zei nee. Ik wil die een klein beetje een geschichte vertellen van mij. Als ik durchspüten weer, een ganz kleine tijd. Dan als ik met de gebedstunde weer doe, met de feiermaand heb. Of wie weer naar de feier. Als ik door aan de werk, of 2 weken buiten weer, dan ben je een vriend. En ik ben je aan buiten voor een restaurant. En hij vroeg me, waar we waren voor een drinken en drugs gebruiken. En dan zei ik, nee, ik wil niet. Ik zei, ik doe niet meer en ik wil niet. En ik wil je zeggen dat het mij zeer slecht zijn. Ik had niet gewist dat het zoveel slechte video heeft. Als hij mij zei en wat hij mij benadert en werk weer. Op moment voelt zich niks goed niet. Zei nog maar, voelt zich niks een hele deel. Voelt zich niks goed niet. Maar als ik schwach weer, dan voel ik me fijn, want ik heb het oft gezegd. En ik speel het in mij, waar ik weer meer een stap heb gekomen in mijn leven, om weg te blijven van drugs en alcohol. Dat is wat ik mijn zei nee. En ik weet, ik kan die vielleicht slecht zijn. Die vriend, wat die wat komen aanbieden, 3 jaar oude leven nemen, want die was te nee zijn, dat wordt vielleicht van 1 tot 3 maal gebruiken, dat die was nee zijn. Eerste maal is batalisa schwer nee zijn, ik weet van wat ik red. Tweede maal is een beetje leichter, derde maal is nog een beetje leichter. Maar de vrienden waren die van Tag te loten. Die waren die Tag loten, want die is 1, 2, 3 maal hast nee gezegd, dan waren die van Tag te loten. Maar bleef op nee. Zum Beispiel, ik ben een vriend, 2 maanden 3 vielleicht, más o menos. Ik is immer veel met hoop weer. We bejenen ons, ik kan allemaal lang wat je zijn. En hij vroeg me, als we willen daar naar huis gaan met drinken. En zei ik hem, no, ik wil niet. Ik zei, dankzij voor mij aanbieden, maar ik wil niet. Dan zei hij, die drinkt je hebt maar niet. Dan zei ik, no, doe niet. En hij respecteert me. Hij zei niks weer, hij ging zijn weg, ik ging mijn weg. Maar dat is wat ik ihm zei. De vrienden waren niet om van Tag te loten, die waren niet om van te respecteren, die waren abtekenen, maar bleef op die nee, want het gottloze dingen zijn. Het is zeer wichtig dat we dat klar hebben wat jou en nee is in ons leven. Punkt Nummer 7. Speel niet met die Laster, wo du bij euer Bandje warst. Das Punkt jetzt interessant, nicht so? Ik red van heel veel van Laster, ik weet. En ik zeg, ik weet wat hier Laster zijn. Maar speel niet met die Laster, wo du bij euer Bandje warst. Wat meine ik met dat? Doe niet, wo du bij euer Bandje warst, zum Beispiel van mij, met drugs en alcohol. Ik wil me niet een drink te nemen van alcohol. Ik doe niet. Wegen, ik weet wat van het leven dat weer. Wat van zo'n schwer leven dat weer voor 7 jaar. We vrienden weer in het dood gekomen en eina's leven gebleven. En dat weer een zo'n treurig moment. Ik wil me dat niet. Ik ga God maar verspreken, want die mij was mijn schmatter uithalten, wo ik ben weer. Wo ik ben zie. Dan wil ik die verspreken dat ik niet meer wat drugs en alcohol gebruik. Dat is nummer 1, waarom ik dat niet wil doen. Ik ga me verspreken en ik wil dat niet. Nummer 2 is, zoals ik zei, het tweede ding is, waarom ik dat niet doe, is, dat kan mij 3 een leven aanbrengen, wat ik niet gedacht heb, wat ik niet gewild heb. Dit wil ik een geschichte vertellen. Dit is een ware geschichte. Ik had een onkel, een zeer fijne onkel. Mijn papa is een broer, de jongste. Hij was een zeer grote alcoholic.
Hij dronk zo veel. Dat was zo schwer door in dat heim. En als ik verstoen ha, s'morgens van hij opstond uit zijn bad en had hij zelfs bij uit. Dus dat was alcoholic. Dat was schwer door. En toen kwam een dag waar hij vrij werd van alcohol. Hij werd ganz vrij van dat en hij schoof zich in zijn leven. Hij bied zich, hij kwam verder weg, hij kan de Bibel goed. En hij wist goed de Bibel. En we zijn 8 jaar vergaan. En voor ze hadden ze vrij een dag een stoer. Ze wilden de Thanksgiving aankomen. En ze gaan door bij de area voorbij, bij de aisle voorbij, waar alle alcohol is. En dan vraagt hij zijn vrouw en zegt, zou je me een bolletje alcohol kopen? Ik heb nu al 8 jaar wat gedronken, ik voel me zeker, ik voel me fijn. Wat denkst u van dat? En ze maken de entscheiding dat ze dat kopen doen. En als ze thuis zijn, bij Thanksgiving, hij drinkt dat bolletje alcohol. En wat geloof je passiert met hem? Hij valt terug in zijn leven en waar hij weer bij was aan alcohol. En dat was schwer als het vorher weer. En hij is plus, ik weet al niet lang, een jaar, 2 jaar terug, is hij plus gestorben. En zijn alcohol. Dat war ik mein te zijn, speel niet met die los daar, wo die bij je was. Ik wil me dat niet. En ik weet dat ik gewoon mijn trainen leven aanbrengen, hoe ik niet gewild heb. En wat ik niet gewild heb. Er zijn manchmal mensen naar mij komen, vrienden, die zeggen te mij, wenn die kein Schluck neemt van alcohol, dat meint zoveel die veel kracht. En die zeggen dat met een andere weer, maar die veel kracht. Dat die weer is. Zij denken dat weg. En ik denk dat weg en veel kracht om op hier met dat. Aber wenn die Menschen das dort nicht kommen, vielleicht weil sie schlecht, wenn die da wollen sein, aber jetzt was, lieber die nächste Stunde, die weiß das nicht mehr. Wenn er kann, 3 Dienen in Leben empfehlen, was du nicht gewollt hast. Für die Jugend, das sind meine 7 Punkte. Wenn die Freundschaft haben, oder Menschen, was die kann, oder für ihn selbst, wann die an in ihr Leben. Ik weet dat, wanneer jullie waren aanwaan, wanneer ik die waren aanwaan in mijn leven, wie waren boos verder wegkomen, en wie waren vrij, wie waren vrij worden. Ik weet dat wie waren. Ik ben vrij geworden van dat. En Jezus heeft me reingewaschen van den lasten, ook van de zin. Voor de jugend en teenagers, ik weet niet, die al jugend zijn, teenagers, hoe je zo hier zijn. Ik weet dat die wassen op, ik weet dat ze wel, die hebben veel te beiden. Er wordt veel drugs en alcohol angeboten. Proef maar best een slurk, oder proef maar best een klein beetje. Die was diese vuil, das waren die verschiedene Dinge handen, die was naar buiten zijn en die wordt het leven zo schijn gaan. Ik doe dat niet. Ik proef dat ook best maar met een slurk. En ik proef dat met een aardige aanstelling. En dat bracht mijn leven aan, wat niet leeg weer en niet gezond weer. Jugend, ik wil je ook merken, doet niet in zo'n dingen als dat aangaan. Ik heb veel gereden van drugs en alcohol. Maar er zijn veel mooie dingen. Dus vaping, dus sminken, dus veel mooie dingen. Pornografie en hoerari. Goed er niet naar wen. Dan kan je een leven aanbrengen waar je niet naar wil. Op eerst, waar je niet doet, wil je niet naar. Blijf weg van dat. Dat merk je zo aan uit. Zeker in christelijke goede activiteiten, wat je kan met de jeugd op doen en de kerk, merk met. En blijf weg van de godloze dingen. Het is zo wichtig dat we met vriendschap zijn, met goede vrienden. En dat we worden op het leven doen, maar we op een christelijke weg, niet zo? En vriend speelt een grote rol. Ik kreeg hier van vriend. Vriend speelt een grote rol, ik geloof, voor iedereen van ons. In mijn leven valt speelt een grote rol met een vriend. Ik moet je zeggen, ik geloof drugs en alcohol toch wie mijn niet zo zwaar als mijn vriend. Zo'n vriend speelt een grote rol in die leven. Zo, wie is die vriend? Zie die een goede vriend. En ik wil mijn vriend niet beschuldigen, hoe ik als hij met hoopje was. Dat is unbedingt niet wat ik wil. En ik maak de entscheidung, dat ik dat wil proeven en aannemen en met meer, wat allemaal zo dan aan te beiden had, niet zo. Maar zie ik een goede vriend, jugend, en merk met christelijke dingen met en blijf weg van
all dat wat de Welt beiden hat. Johannes Kapitel 8, Vers 36 haben wir, wo Jesus sagt, du, wenn man sehen, ihn frei merkt, dann sei ich wirklich frei. Und das, was mir passiert, hat mich frei gemerkt. Ich merke nicht noch einmal Fehler, ich merke Fehler. Aber ich darf nicht mal die Fehler merken, wo ich als die Band war in der Lostasche. So das stimmt, was das Vers sagt. Wenn er uns frei merkt, dann sind wir wirklich frei. Und wir sind dann frei. Er verspricht uns dort. Für uns als Eltern, ich will die Mut merken, wenn die Kinder haben, die leben ein Leben, wo die nicht gleichen, oder die sind nicht mutig mit dort. Sieht nicht geduldig, sieht mutig, sieht läuftulich, beweist ja ein Läufe. En läuft ja. Nehmt met wat allemaal je doen in je leven en doet christelijke dingen, doet activiteiten met je hoop. Dat helpt je vielleicht, dat wordt je ook bij helpen van in dingen doen, wat door God los zijn. So, doet activiteiten elder met je hoop. Bewijs je aan het leven. Wanneer je dat niet gleich in de dingen wat je doen, maar daarna bewijs je aan het leven. Kinder zijn veel wert. En ik weet dat we als ouderen, ik weet niet, hier in Durango zit mij zelfs dat niet zo opgespeeld, was dort bij ons, bij Cocktail area. Ze zijn opgespeeld en de onze Welt speelt iedere dag dollar op. En we focussen ons einmal dollar aan arbeid. Ik doe ook, ik red mezelf ook. Maar waar we dan nog een lijn tragen en zeggen, weet je wat, waar we het nemen voor de familie, waar we met de vrienden en de kinderen top zijn en waar we met een top activiteiten doen. Ik wil je zeggen, met ouderen, dat je worden die kinderen met dat helpen. Zum Schluss wil ik zeggen te jullie, wanneer je los daar gaan, wanneer je niet zijn van los daaruit gekomen, maar wanneer je bij bent, hoe je niet uit kan, ik wil je zeggen, du is een baas uit. En God staat eruit en hij schrijft hem dat hij die wil helpen. Hij leert dus dat je was de eerste stap neemt. Hij leert dat je was een punt nummer 1 komt, dat je was vooraan komen, dat je was erkennen hoe die bij hem is en wat die aanrecht is en vrij om te herhouden. En vraag aan doen nog, wen hij leert doen nog. En hij is interessiert hem in die harten, hij is interessiert hem die halten. Wat je moet de eerste stap nemen, nou wat gaat in tweede meer. Hij wordt die halten. Hij verspreekt ons dat hij ons wat de Sinden vergeven in 1. Johannes Kapitel 1 Vers 9 en hij verspreekt ons ook dat hij ons wat reinmerken. Dat is 100% zeg ja. Dat Leute wat we zeggen, dat opvast genoeg wat die van ons duidt en krijgt, dat is voor die ook voor mij. Jeder een denkt wat je doen hast in leven, laat dat los. Vergeef die zelfs en hoor niet wat mensen hier zeggen, wer die best, wat je doen hast. Kijk mal ab, wat Gott sagt van die, wer die best. En hij läuft die. Helemaal dankzij voor mij hier laten reden. Ik hoop dat wat eens weer met me opmerken, een halb zijn. En ik wil dus met jullie hoop door het leven gaan en waar we ons mee opmerken en ander. En waar we wegblijven van gottloze dingen. Waar we nog opstonden te beden. Herr Jezus, we komen voor u. Dankzij voor deze gelegenheid om hier reden bij Läwens Kjoakj. Ik vreugde me dat u deze gemeente hier was wieder zegnen. En dat u etwas wijsheid geven wat Kjoakj te doen. En dat we alle hoop als christen kunnen best opkijken te die en dienen halbvrouwen. En ik weet dat we merken, helemaal nog Fehler, wanneer we christen zijn. Maar ik weet dat die was ons helpen dat we die niet worden moedwillig doen. En dat we die niet worden moedwillig doen, sondern dat we worden voorzichtig leven ons leven. En ook oppassen dat we worden niet mensen judgen. En de mensen doelran en zijn van die slechte dingen, sondern dat we worden hulp zijn voor mensen wat die nog niet kunnen doen. Ik vreug voor horten wat die nog niet kan. Ik vreug dat die was die je moet bewijzen. Dat die etwas licht geven en wijzen. Dat du een waar geruid is. En ik bid voor horten wat door steinerne horten zijn. Dat we kunnen horten hebben. Dat er fleischende en wege horten zijn. Dat we bis worden einfach demütig vor die komen. En die aannemen als persoonlijke heiland. Die noodvallen als christen. En die bis loven en prijzen. Wenn die alleen traf die eer. Beten het al aan Jezus in. Amen.